Goedenavond beste mensen, welkom in ons Alzheimer Café hier in Venray. In de Kemphaan waar we iedere tweede maandag van de maand een thema behandelen rondom het thema dementie. Nou, vanavond gaat het over jong en oud verbinden met elkaar. En daar hebben we een aantal gasten voor uitgenodigd en dat zal Joke dadelijk verder toelichten. Het is in ieder geval zo dat wij hier een ontmoeten hebben met elkaar waarin je de zaken kunt delen. En dat is ook de kracht van het Alzheimer Café in Venray. En overigens, alle Alzheimer Cafés, laat dat duidelijk zijn. Ik denk dat ik jou nou het woord geef, Joke. Ja, dankjewel Katrien. Nou inderdaad, we zijn vanavond weer vanuit de Kemphaan hier bij jullie te gast. Maar we hebben ook wil ik even vertellen, een nieuwe huisstijl gekregen. Heel mooi alles in het geel. We zijn begonnen met het groene boompje. Daarna is het rood geworden. En nu is het zonnig geel. Ja, ik vind het op zich wel heel mooi. Ook de brochures, zelfs de pennen, alles is nu in het geel. Dus dan zijn jullie daar allemaal van op de hoogte. En zoals Katrien al zei, we zijn vanavond hier, maar we hebben geen gasten. Normaal zijn onze gasten mensen met dementie, mantelzorgers, mensen die in de zorg werken, de professionals. Maar we zitten hier vanavond gelukkig met een paar hele goede gasten die ons van alles kunnen gaan vertellen vanavond. En dat is allereerst Mark Gapendonk, voorzitter van Venray Dementie Vriendelijk, Mieke de Bruin en Elle van den Heuvel. En jullie twee zijn alle twee leerkracht op basisschool De Rommel. Klopt. Welkom. Dankjewel. Van harte welkom. Mark, ik ga met jou beginnen. Yes. Je bent voorzitter van Venray Dementie Vriendelijk. Wat houdt dat nou eigenlijk precies in? Ja, eigenlijk wat het woord zegt. Wij streven ernaar om Venray en eigenlijk veel gemeenschappen in Venray dementievriendelijk te maken. En dat wil zeggen dat wij meer steun willen verwerven voor mensen met dementie, maar zeker ook voor de mantelzorgers. Een van de dingen waar wij in de praktijk heel veel tegenaan lopen, is dat, en dan denk ik toch vooral ook aan de mantelzorgers, dat eenzaamheid en sociaal isolement echt een heel groot probleem is. Mm-hmm. Nou, door frequent aandacht te vragen voor de positie van mensen met dementie en hun mantelzorgers, hopen we dat het wat meer bespreekbaar wordt, dat het wat gewoner wordt. Mm-hmm. Dus aandacht vragen is eigenlijk een van onze grote middelen, zeg maar, om onze doelen te bereiken. Nou zeg je wij. Ja. Je bent voorzitter. Ja. Ik neem aan dat je een heel team onder je hebt. Ja, we hebben een werkgroep. Dat is eigenlijk de kern van het geheel. Maar wat ik heel erg mooi vind in Venray is dat we een grote groep ambassadeurs hebben we dat genoemd. Mensen uit het maatschappelijk middenveld, vertegenwoordigers van het onderwijs, de bibliotheek, de gemeente. Dus echt heel veel partners, werkgevers, de winkeliers, de horeca. Nou, een grote lijst. En dat maakt ook meteen dat wat wij willen bereiken ook draagvlak heeft in onze samenleving. Mm-hmm. En we proberen met de ambassadeurs ook samen op te trekken om onze doelen te bereiken. Nou heb je een voorbeeld dat je zei van horeca. Wat doen jullie dan vanuit het dementievriendelijk Venray daarin? Nou, we hebben bijvoorbeeld een aantal cursussen op poten gezet, een voorlichtingsbijeenkomsten op poten gezet. Onder andere ook voor medewerkers uit de horeca. Venray Dementie Vriendelijk participeert ook in het project voor gastvrij Venray. Dat is waar de centrumondersteuner uit voort is gekomen bijvoorbeeld. Mensen met een onbegrepen gedrag, en in Venray hebben we veel mensen met een psychiatrisch verleden, maar ook mensen met dementie hebben soms een gedrag waarvan je denkt van wat moet ik daarmee? En dan zijn we eigenlijk het meest geneigd om er maar omheen te lopen. In plaats van dat we in contact proberen te komen met mensen. Mm-hmm. Nou ja, op het moment dat je in contact bent met mensen, wordt het vaak veel normaler en begrijpelijker en komt er ook rust. Nou ja, dus door mensen uit de horeca, maar ook mensen uit het bankwezen, de kassières in de supermarkten, om hen te helpen om te gaan met het gedrag van mensen met dementie, nou, dat helpt. Ja. Maar hoe zijn jullie dan eigenlijk ontstaan? En hoe lang bestaan jullie al? We zijn voortgekomen uit het 10-jarig jubileum van het Alzheimer Café, waar we vandaag weer te gast zijn. Ja, toen was ik hier ook nog niet, hè? Nee, maar ik wel. Ja, je bent er van het begin af aan. Ja, wat we toen hadden was van,
we willen proberen om iets structurelers in Venray teweeg te brengen. Ja. Het is mooi dat we allerlei activiteiten hebben, maar het zou toch mooi zijn als we wat meer structuren daarin aan kunnen brengen. In die periode was dementievriendelijkheid ook landelijk wel een thema, dus het was vrij makkelijk om daarop op aan te haken. Maar zo is eigenlijk het idee ontstaan om ook in Venray de dementievriendelijkheid op de rol te krijgen. Ja. En ik moet zeggen dat dat dus ook lukt, dat slaagt ook. En ja, dat heeft ook veel te maken met de maatschappelijke partners die we hebben. Dus dat, we mogen wel trots zijn met z'n allen, vind ik. Mooi. Ja. Dankjewel. Ja. Ja, ik denk dat we voor nu heel even de vragen hebben. Ik had nog wel even een vraag, want ik denk dat heel veel mensen het niet weten. Want we hebben bijvoorbeeld best wat activiteiten al georganiseerd, of jullie dan, maar met Venray Dementievriendelijk. En het is misschien wel leuk om dat nog even te noemen, voor mensen die dit niet weten. Ja, met Wereld Alzheimerdag is zo'n moment, dus zitten we nou weer dichtbij, is weer zo'n moment waarop we echt proberen om goed in de spotlight te komen. Ja, voor mij persoonlijk was een van de hoogtepunten de gezichten van dementie. Dat is een grote expositie geweest in de schoolstraat. Ja, dat heeft ook zoveel aandacht gekregen. Maar de bibliotheek bijvoorbeeld, die heeft een dementeek ingericht. Klopt. We hebben een danssalon waar 1 keer in de maand, we hebben trouwens 2 danssalons in Venray. Waar door ontspanning en bewegen, hoe belangrijk dat wel niet is. Muziek, hoe belangrijk dat niet is. We hebben films gedraaid. We hebben, dus nogal wat activiteiten gedaan. Ja. Nou, dat bedoel ik. Er zijn heel veel activiteiten gedaan, maar wat je net ook zei, heel belangrijk is te blijven werken aan het informatie. Yes. Wat is dementie? Want er zijn nog altijd mensen die niet weten dat er een Alzheimercafé is, terwijl we nou bijna 15 jaar bestaan. Ja. Dus het is continu blijven informeren van wat is er te vinden hier. Ja, misschien komen we daar straks nog wel even op terug, maar de film van Wij, van Ruud Lensen, is daar bijvoorbeeld vind ik een heel goed voorbeeld van. Maar daar komen we daar nog even op terug. Ja, dan ga ik heel even naar de dames hier in ons gezelschap. De jonge dames, zullen we zeggen. Hè? Mieke en Ellen, jullie zijn alle 2 leerkracht van groep 7 van basisschool De Hommel. De Hommel is een Daltonschool. Nou, wat is een Daltonschool om te beginnen? Een Daltonschool die gaat zeg maar uit van 5 kernwaardes. De eerste kernwaarde is samenwerken. Dus kinderen worden geacht om heel veel samen te werken, ook met mensen of met kinderen die ze zelf niet zouden kiezen. Dus dat is in tweetallen, in groepjes, met de leerkracht. En dat is ook om elkaar te leren helpen, naar elkaar te luisteren, elkaar te respecteren. De tweede kernwaarde is vrijheid en verantwoordelijkheid. Binnen Daltonscholen krijgen kinderen behoorlijk wat vrijheid, vooral op het gebied van verantwoordelijkheid. Dus het doel daarvan is dat ze leren om keuzes te maken. En de leerkracht die geeft wel grenzen aan. Het is dus niet zo van, we kunnen doen wat we willen. Achteraf moeten ze echt wel verantwoording afleggen van wat ze gedaan hebben. De derde is effectiviteit. Dus als wij lessen geven, dan werken wij vooral vanuit doelen. Dus het waarom. Waarom doen we dit? Het is niet meer het stil zit luisteronderwijs. Ja. Het is echt, het is ook niet meer klassikaal. Het is vooral in groepjes lesgeven. De vierde is zelfstandigheid. Dus leerlingen die leren te doen met wat ze kunnen, zeg maar. Ze weten wat hun kwaliteiten zijn en ze weten wanneer ze hulp moeten vragen. Dus ze kunnen zelf aan hun werk, ze pakken zelf hun materialen, ze beslissen zelf of ze instructie volgen of niet. Dat is overigens trouwens vrijheid in gebondenheid, want als een leerling dat niet kan, dan grijpen we echt wel in. Hè? Ja. En de laatste is reflectie, dus kinderen die moeten zelf nadenken over hun werk en hun gedrag. En dus daar wordt elke keer bijgesteld. Ze moeten zelf inschatten van wat kunnen we, hoeveel tijd heb ik nodig, is het moeilijk, heb ik hulp nodig. En dan na afloop kijken, hebben ze dat goed ingeschat? Moeten we het bijstellen voor een volgende keer? Maar ook leerkrachten worden geacht om echt goed naar hun eigen handelen te kijken. Want, Maar dan heb ik er nog eentje gemist, want ik heb met jullie een keertje een gesprek daarover gehad. En toen hoorde ik ook dat we willen midden in de samenleving staan, of niet?
Nou, het is in zoverre zo dat wij de kinderen graag klaarmaken voor de maatschappij, maar we ook willen laten zien wat de maatschappij allemaal te bieden heeft. En ik denk dat door jong en oud samen dingen te laten doen in het tekenproject waar we nu samen mee gaan starten, hè, waar we ontzettend enthousiast over zijn. Maar ook het stukje snuffeldag wat we in groep 8 doen. Maar ook het bezoeken van verschillende musea, evenementen, maar ook bedrijven. Om toch steeds meer beeld te geven van, goh, waar gaan jullie eindelijk naartoe? En daarin komt het stuk, waarom doen we het? Heel erg naar boven van, waarom geven wij onderwijs? En we proberen de kinderen heel vaak te laten zien, dit doen we zodat jij er wat aan hebt. Ja. En die samenwerking is gewoon heel prettig. En ik ben door jullie ontzettend enthousiast geworden over ons project. En dat maakt denk ik het onderwijs veel breder en veel betekenisvoller. En wij zijn een aantal jaar geleden gestart met de methode Alles in één. Waardoor we met 5 thema's werken per jaar. En 1 daarvan is het thema mensen in groep 7. En daar willen we dus de veelzijdigheid van de mens laten zien. En ook het verdriet wat er kan zijn. En hoe belangrijk gezondheid is, maar ook hoe het is om ziek te zijn. En het begrip krijgen voor, is daarin gewoon heel belangrijk. Ja, en je zegt net al van, we zijn heel enthousiast geworden over het project. Ja. Nou, wat is het project? Vertel eens, wat gaat dat worden en hoe ziet dat eruit? Nou, we zijn in ieder geval gestart met een beroepenmarkt. Ja. En dan met helpende beroepen. Dus er was iemand van de brandweer, iemand van de politie, iemand van het leger, van de TBS-kliniek, Hospice Zenit, van de gemeente. Maar ook iemand die over dementie kwam vertellen. Dus daar hebben de kinderen eigenlijk alle stukje kunnen kennismaken, al vragen kunnen stellen. Volgende week kom jij een gastles geven. Heel leuk. We hebben spannend. Spannend. Ja. Dat gaat. Ja. Nou, ik heb er heel veel zin in, dus dat gaat best wel goed komen. Ja. Maar inderdaad. En dan, na die gastles, dan zit er nog een vervolgstukje aan, hè? Ja, we hoopten eigenlijk samen heel erg dat we dan de doelgroep mochten ontmoeten. Hè? Want het stukje mensen met dementie heeft een plaatsje gekregen binnen ons project Mensen. Ja. Met dank aan jullie. In het verleden bezochten wij bijvoorbeeld vaak De Haan of de Tolf, de Mulder, waar de kinderen met ouderen mochten spellen of een voorstelling voor ze hebben gegeven. Maar ook de piepers hebben geschild en de eieren hebben neergelegd. Wat echt wel een meerwaarde gaf, dat kinderen zagen wat het deed met ouderen. En ook dat ouderen de kinderen vertelden van, oh, dat was vroeger niet zo. En dat je daarin echt een verbinding zag ontstaan. En toen wij het verzoek kregen van, goh, willen jullie met ons samen gaan kijken hoe we dit vorm kunnen geven, hadden we alleen maar zoiets van, dan kan het nog meer betekenis krijgen. Maar door de coronaregels zitten jullie hier zonder gasten. Ja. En is de doelgroep ontmoeten natuurlijk heel erg lastig, want dan kom je echt wel ook aan een hele kwetsbare doelgroep. En daar mogen we gewoon nu niet risico's in nemen. Nee. Maar we hopen wel, en daar gaan we samen nog over nadenken, dat we toch op de een of andere manier de doelgroep wel kunnen ontmoeten. Dat daarna de gevoelens en de verbinding die gelegd is in verschillende kunstvormen een plekje kan krijgen. Dat misschien sommige kinderen in een gedicht kunnen verwoorden wat zij hebben geleerd over hoe ouderen het kunnen ervaren. Maar ook wat ze gezien hebben. En misschien wil iemand daar wel een heel mooi boetseerwerk van maken. En dat proberen wij ook zo vrij mogelijk te laten. Dat wat er geleerd is en wat er is binnengekomen ook op een vrije manier kan worden verwerkt. En het is natuurlijk ook heel, denk ik wel heel bijzonder om dan te zien of te ontdekken of er al kinderen zijn die te maken hebben in hun eigen familie, zeg maar, in hun eigen kring. Ja. Opa, oma, tante, oom, buurvrouw, kan ook, hè. Of ouders die mantelzorger zijn. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Nou ja, daarin hebben we natuurlijk wel een oproepje gedaan binnen onze leerlingen. Populatie in groep 7. En daar kwam vrij weinig respons op. Maar het stukje wat jij, Mark, vertelt van wanneer ze er wel mee te maken gaan krijgen, is het wel fijn dat het dan herkend wordt. Ja. En dat ze dan een plek kunnen gaan geven. En dat is het stukje onderwijs betekenisvol maken wel. Dat ze denken van, dit snap ik en dat begrijp ik en ik kan een ander helpen.
En we hebben dankzij de bibliotheek in Venray hebben we ook een hele mooie leskist gekregen met allemaal boeken. En dat zal ons ook helpen om de kinderen een beeld te geven. Die gaan ze dan lezen? Of hoe ga je dat dan doen? Ga je dat dan in de klas klassikaal doen? Of nemen ze een boek mee? Lezen is natuurlijk heel erg belangrijk. We zijn nou ook bezig kilometers maken om het lezen te stimuleren. Maar hoe leuk is het om te combineren en we lezen een boek. Maar we lezen ook over het thema waar we het over hebben. En we hebben echt, ik heb de boeken zo even gezien, er zit echt heel veel diversiteit in. En ik zag er al puzzels zaten bij. We moeten nog verder uitzoeken. Er zat een circuit bij wat we zouden kunnen doen, wat allemaal met dementie te maken heeft. Dus we gaan er volop mee aan het werk de komende weken. Nou, zonder meer heel fijn dat die verbinding gemaakt kan worden op deze manier, toch? Hè? Met jong en oud. Ja. Want jong en oud is ook het thema van Wereld Alzheimerdag, hè, dit jaar. 21 september. Is het Wereld Alzheimerdag. Ja. Dus het is ook heel mooi dat wij daarbij aan kunnen sluiten. Jong en oud, hoe we die verbinding kunnen maken. En dat komt omdat er steeds meer mensen dementie krijgen. En dat ook jonge mensen ook steeds vaker dus in aanraking komen met dementie. En dat is het doel van Alzheimer Nederland, van hoe kunnen we dan de jeugd erbij betrekken. Dus ik denk dat dit een hele mooie manier is. Absoluut. Om ze daarbij te betrekken. Ja. Nou, en ik vind jullie enthousiasme daarin ook zo inspirerend. Ja, mooi. Ja. Het spreekt heel erg aan, hè? Ja, dat klopt. Ja. Nou, lief dankjewel. Ik denk dat jullie heel mooi werk doen samen en ik denk dat dat ook inspireert. Ja. En we zaten met een mooie zonnige dag in de tuin en ik denk dat we allemaal met een gevoel naar buiten gingen, zo van dit is leuk. Ja. En ik hoop ook dat het mag groeien en dat het een vervolg mag krijgen en daar hopen jullie ook mee. Ja, dat zou ook nog een optie kunnen zijn. Hè? Ja, daar gaan we vanuit. Vorm van een adoptieproject, hebben we het ook even over gehad. Ja, klopt, ja. Maar goed, hier rustig mee beginnen en dan zien we wel super enthousiast. De uitrol vanzelf, zeggen we dan, toch? Precies. Ja. Misschien is dat een mooi bruggetje om naar jou weer te gaan, Mark. Toen straks had jij het over die documentaire Wij. Ja. Van Ruud Lensen. Ja. Hè? Die wordt ook vertoond op Nederland 2 op 21 september. Hè? Om 20:30. Ja. Die documentaire die is onlangs in Venray geweest. Hè? Nou kijk ik heel even op mijn blaadje, want die is ook geweest in IJsselstein, Leunen, Merselo, Wansum en Venray afgelopen zondag. Ja. Ja. Hoe heb je dat ervaren, die film aan zich? Ja, ik heb de film nou al een aantal keren gezien en het blijft enorm indrukwekkend. Mm-hmm. Wat ik er zo mooi aan vind, Ruud die filmt het proces van zijn vader, maar tegelijkertijd ook de rol van zijn moeder als mantelzorger. En als zoon / cineast, dus degene die de film maakt, kan hij zo intiem binnenkomen en blijft zo dichtbij. Dat is een beeld, daar kan geen andere documentaire tegenaan. Zo. Het was, in al die beelden proef je hun relatie ook. Ja. En dat maakt het wel heel bijzonder. Ja. En uiteraard is zijn vader lijdt aan een vorm van dementie. En is eigenlijk de hoofdrolspeler. Mm-hmm. Maar in de documentaire zelf vind ik eigenlijk dat er steeds, en terecht, aandacht komt te liggen op de rol van die moeder als mantelzorger. Ja. En haar strijd en eenzaamheid. En het feit dat ze, wat ik zelf een indrukwekkende fase in de film vind, dat ze haar zo geliefde dansen opgeeft. Mm-hmm. Omdat ze bij haar man wil blijven. Ja. Ja. En wat daar achter ligt is eigenlijk haar eigen onmacht om hulp te vragen. Want, dan kom ik weer even terug op Venray dementievriendelijk. Hoe mooi zou het nou toch zijn dat er, als zij ging volksdansen, er iemand was waar zij gerust op kon zijn, die gewoon bij... Taak even over. Ja. Wat ze ook vertelt in de film is van... En Ruud komt daar ook nog in het nagesprek met de documentaire, komt hij nou gewoon even een kopje koffie komen drinken. Gewoon nabij blijven. En als Venray dementievriendelijk kunnen we hoge, grote doelen nastreven. En natuurlijk moeten we ook in Venray als totaliteit proberen
die dementievriendelijkheid te versterken. Maar het begint bij jou, bij mij, bij ons. Als wij in staat zijn om dichter bij mensen te blijven, om ons eigen schroom te overwinnen en toch maar het gesprek aan te gaan, of toch maar te zeggen van, goh, ik ga boodschappen doen, kan ik iets voor jou meebrengen? Dat is zo'n concrete, dus als wij hoe vaak zeggen we niet van, als ik iets voor je kan doen, bel maar. Ja, dat is een dooddoener van hier naar Tokio. Als ik zeg van, ik ga boodschappen doen, kan ik iets voor jou meebrengen? God, ja, mijn melk is op. Nou, hoppa. Zo simpel kan het zijn. Het zijn de kleine dingen die je doet. Ja, dichtbij blijven. Ja. Maar het is ook wel mooi, misschien nog even over, kijk, het is in Venray geweest, maar ook op de dorpen. En daar komt ook nog een vervolg, toch? In ieder geval. Ja, sowieso in Oostrum en in Blitterswijk, hè? Volgende week wordt dat nog daar. Maar wat ik bedoel is een vervolg op die documentaire, daar komt ook nog een vervolg in de dorpen zelf. Ja. Is de bedoeling, toch? Ja, precies. Maar dan maken we weer de aansluiting naar Venray. Kijk, als wij zeggen, wij willen graag overal present zijn en willen overal proberen die beweging in gang te zetten. Hoe is het dan nog mooier om echt aan te sluiten bij dat wat in de dorpen al is? Want laat dat ook duidelijk zijn. Er gebeuren al heel veel hele mooie dingen. Hè? Dus als we de kracht van de gemeenschap kunnen gebruiken om nog net dat extra dingetje te zetten, nog net die extra stap te zetten. Nou, naar aanleiding van de documentaire, fijn dat je me daar nog even aan herinnert. Naar aanleiding van die documentaire hebben we nu met degene die overal, gastheer, de KBO's en dorpsraden bijvoorbeeld, die hebben geholpen om die vertoning mogelijk te maken. Daar gaan we nou een eerste aanleg mee in gesprek. En we hebben overal elke keer gevraagd aan mensen van, zou je mee willen denken? Wat zouden nou oplossingsrichtingen kunnen zijn? Wat moeten we doen met z'n allen? Nou ja, daar is ook wel het een en ander op gekomen. Dat gaan we weer oppakken. Want dat is natuurlijk ook, dit is de DVD die je kunt kopen van de film Wij. Maar die heeft ook een flinke prijs gewonnen in Oostenrijk. En hij is al uitgerold ook naar China. En Amerika, inderdaad. Dus heel veel landen. En dan is dat hartstikke mooi dat je daar aan mee kunt werken om dat te bewerkstelligen. Maar dat geeft dan ook wel aan hoe mooi dat thema is. Hè? Het is in ieder land, of je nou in welk land je ook woont, het is gewoon heel herkenbaar. Maar het mooie vond ik, als ik daar even op in mag haken, afgelopen zondag, er staan 150 stoelen, allemaal bezet. We zaten daar voor de grote kerk. En het was muisstil. Het was echt muisstil na die documentaire. En dat is dan, zo'n kracht ging daarvan uit. Dat zij zat, hè. Ja, dat klopt. Ja, maar heel mooi. Maar heel mooi ook dat er een vervolg komt, want dat we ook, dat Venray Dementievriendelijk ook in de dorpen nog wat kan toevoegen. Waar nog hulp nodig is en ondersteuning. We zijn al weer tijd. Ik weet niet hoe ver we zijn op de tijd, maar ik denk dat we al een heel eind zijn. Het vliegt voorbij. We zijn natuurlijk heel blij dat jullie er waren om te vertellen over jullie project. Graag gedaan. En we gaan dat volgen en zien. En Mark, wij zijn natuurlijk ook blij dat je over Venray Dementievriendelijk verteld hebt. Graag gedaan. Ook heel enthousiast. Dankjewel. Ik wil nog even vertellen over de Week van de Dementie. Daar komt extra, dat kan jij nog vertellen. Wat hebben we nog in het vooruitzicht van de Week van de Dementie? Nou overval je me. Ja, nee, ik overval je niet. Gewoon eventjes. Komt wel weer. Ja. God, Joke, help me maar even. Nou nee, ik bedoel de extra aandacht in de pers. Ja. Dat bedoel ik eigenlijk. Precies. Ja? Pelemaas? Nee, je vertelde straks nog even over de bibliotheek. Dus daar zat ik even heel snel aan te denken. We gaan in de Week van de Dementie komt er een dubbele pagina in de Pelemaas uit, waarin wij de verhalen gaan ophalen van mensen met dementie en mantelzorgers. Waarom is het nou zo belangrijk? We gaan wat vertellen over wat onze maatschappelijke partners en dus ook bijvoorbeeld zo'n school als de Hommel doet met hun project en wat hun rol in het geheel is. En we hopen, en dat is ook enorm belangrijk, dat blijft belangrijk, waar kun je hulp halen? Ja, daar kijken we voor. Dat blijft gewoon heel belangrijk. Maar goed, want dat is heel belangrijk dat dat nog even goed in de aandacht, onder de aandacht wordt gebracht in de Week van de Dementie. Ja. En ik begreep ook van jullie dat die belangrijke mooie documentaire op de televisie kwam, toch? Ja, die komt op 21 september. Om 8:30. Op NPO 2. Ja, precies. Zo. Zeggen ze in koor.
Ja, nou, allemaal gaan kijken, want ik heb hem ook al 5 keer gezien. Je ziet iedere keer bij andere dingen, want het is wonderbaarlijk, echt waar. Ja. Maar goed, de volgende caféavond, vertel ik nog even, die is 12 oktober. En dan hopen we echt weer een normaal café te hebben, met gasten. We gaan ervan uit dat het dan van hieruit weer kan gebeuren, met gasten. En het thema is dan respijtzorg. Er komen 3 organisaties komen vertellen, dat is de Mantelaar, Dementie Vrijwilliger en Logeerhuis Kapstok. Dus we hopen dat we dan ook weer een mooi café mogen hebben met informatie waar iedereen weer wat mee kan doen. Ja, en Katrien, dan hebben we nog voor jou een gedicht. Ja, zoals altijd eigenlijk een afsluiting met een gedicht. Een gedicht. Mag jij nou ben ik het doen? Ja, dat vond ik zo leuk om te doen. Dat geoefend hopelijk, hè, toch? Het gaat over positiviteit, want ja, daar draait het toch heel veel om. Hè? En dat is geschreven door Tanja Helderman. Nu is het wel degelijk een kwestie van vertrouwen. Een kwestie van moed erin houden. Een kwestie van hoop houden. Nu is het heel wezenlijk dat positiviteit een onontbeerlijk wapen is in deze zware strijd. Ja. Nou, ik denk dat dat klopt. Hè? Yes. Positiviteit, ondanks corona, we moeten toch met z'n allen de moed erin houden en elkaar steunen waar we kunnen en helpen waar we kunnen. Ja. En vooruitkijken naar een dag dat het weer wat beter wordt. Hè? Nou, nogmaals allemaal bedankt. Tot ziens, tot gauw en wij zien elkaar weer in oktober. Bloemetje. Komt. Wacht. Elle, heel hartelijk dank namens de vrijwilligers en de mensen die thuis kijken. Dankjewel. Super lief. Tot de volgende. Mark, jij kan nog een foto.